Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En het eerste bericht gaat over Enya. Minister Sylvania gaat met de vakbonden praten over de situatie bij Enya. Dat zal gebeuren op 1 december. Gisteren sprak de minister van Financiën met het bestuur en personeel van Enya. Er zijn veel problemen voor het personeel. Enerzijds maken ze zich zorgen om hun baan, anderzijds maken ze zich zorgen om hun pensioen. Er is nog steeds geen definitieve oplossing voor de problemen van Enya gevonden. Dus de minister heeft afgesproken om verder nog met het bestuur en de personeel te spreken van wat nodig is. Dat kan ofwel daadwerkelijk aan tafel zijn of dat kan informatie geven. En op 1 december gaat hij praten met de vakbonden, zo werd gisteren bekend. Overleg over betalingen, meer nieuws over de vakbonden, want er is natuurlijk vorige week een akkoord bereikt. Tenminste, de Raad van Ministers heeft aangegeven 46 miljoen gulden over te maken aan de ambtenaren. En dat heeft allemaal te maken met achterstallige betalingen. Gisteren vond er door het centraal overleg van de vakbonden weer overleg hierover plaats. En daar is besloten dat de vakbonden willen dat naast het geld dat nu beloofd is, ook de voorwaarden voor de 12,5% korting die 3 jaar geleden is ingevoerd, helemaal van tafel gaat. En dat heeft ook weer gevolgen voor de indexering. Dus de vakbonden willen dat er nu daadwerkelijk helemaal voor het eind van het jaar een einde komt aan alle achterstallige betaling en regelingen die van tafel moeten. Bloedtransport via drone, dat is een heel opmerkelijk bericht. En dat konden we gisteren zien toen er voor het eerst van de bloedbank naar het jetcenter op de luchthaven bloed werd getransporteerd via een drone. Dat is een nieuwe techniek en het is ook een techniek die wellicht levens kan redden. Op die manier kan er bloed worden getransporteerd rond Curaçao op een hele snelle en veilige manier. Het moest natuurlijk daadwerkelijk ook plaatsvinden en er waren ministers bij om te kijken of alles goed ging. En dat is ook daadwerkelijk het geval. Nu wordt er verder gewerkt aan een toepassing van deze mogelijkheid. Onderzoek naar de schietpartij Tortolaweg in de wijk Buena Vista vond gisteravond, ik weet niet of je het een schietpartij kunt noemen, maar er werden meerdere kogels afgevuurd. De politie heeft hulzen aangetroffen. Niemand is gewond geraakt, maar men weet niet op wie is geschoten en door wie. Dat wordt nu verder onderzocht. Geen veroordeling voor koperdiefstal. Gisteren heeft de rechter bepaald dat 2 mannen, een van 47 en een van 49 jaar, niet veroordeeld worden in verband met koperdiefstal. Volgens de rechter kan het niet bewezen worden dat de 2 daadwerkelijk die koperen draden hebben gestolen. Het gaat over 2 mannen die volgens het Openbaar Ministerie tussen 14 en 24 augustus meerdere koperen kabels hebben gestolen. In het huis van een van de mannen werden 32 kabels met een lengte van 7 tot 8 meter aangetroffen. Maar volgens de 2 mannen werd hij een keer wakker en op een dag was er vuil gestort in zijn tuin, wat vaker gebeurt. En daar lagen ook de kabels bij. Volgens de rechter kan het dus niet bewezen worden dat die mannen zelf erachter zitten. Vertrek van prinses Beatrix. Het waren 2 mooie dagen, tenminste iets meer dan 2 dagen. De prinses kwam afgelopen maandag aan. Dinsdag en woensdag bracht ze bezoek aan Otrabanda en aan Bandabau. We hebben er hier bij Extra Journaal veel aandacht aan besteed. En gisteravond was het afsluitende diner op het gouvernementspaleis. Dat werd gegeven door gouverneur Lucille George Wout. Prinses Beatrix heeft daar dus gedineerd met de gouverneur en is vandaag vertrokken naar Aruba. Daar bezoekt ze onder meer natuurgebieden en de kindertelefoon Jantje Beton. En ze krijgt een lunch aangeboden door de gouverneur van Aruba, Alfonso Boekhout. Dat gebeurt allemaal vandaag. Morgen woont ze een congres bij van de DCNA, de Dutch Caribbean Nature Alliance. Daarvan is prinses Beatrix de beschermvrouwe. En daarna is het bezoek afgelopen op Aruba. Morgen eindigt dat dus. Dan gaan we naar voetbal, want Curaçao voetbalt 2 keer tegen El Salvador op korte termijn. Op 15 en 19 november. Allebei de keren op Curaçao en allebei de keren vriendschappelijk. Eigenlijk zou een van de wedstrijden in El Salvador plaatsvinden, maar daar worden de Miss Universe verkiezingen georganiseerd. En dat betekent zoveel organisatie dat het beter is dat de 2 wedstrijden op Curaçao worden gehouden.
Curaçao heeft dit jaar 6 wedstrijden gespeeld en daarvan 5 verloren. De laatste tegen Trinidad en Tobago werd met 5-3 gewonnen. Maar het is te hopen dat men tegen El Salvador 2 keer een goed resultaat weet neer te zetten. Dit was het belangrijkste nieuws. We hebben zo nog meer nieuws, dus blijf kijken. Essa aqui tá família Coopera. Biba junto de Nang Barrio na Curaçao. Tinha tata e mama trado, e unang huela pensiona e nang cacho. Nang tapasa hopi tempo junto, ta come, bebe, hari, pleita, keiru, traha, hunga e hasikos ku nos ta hasi na Curaçao de nos vida diario. Nang sa ku senso ta 100% anónimo. E nang sa ku senso 23 no ta pahaya informação personal, mapahaya vista total de nos país. Cooperando, abot ayuda instancia na Curaçao hanya bom data ku qual nang portuma decisão informar. Pensei nos turco ta bibaki, seja legal of no, tabay coopera. CBS ta informa abo tocante senso 23. E família aqui ta coopera. Abo tambe? Paano sa kom nos ta? De Hoge Raad in Nederland buigt zich morgen over de zaak van het openstellen van het huwelijk op Curaçao en Aruba voor mensen van hetzelfde geslacht. Dat is een nieuwe stap in een zaak die lang geleden, een paar jaar geleden, werd opgestart op Aruba door Fundación Orgullo Aruba en op Curaçao door de Human Rights Caribbean Foundation. Morgen dus om 8:30 ochtends is er ruimte voor beide partijen. Dus zowel de partijen die willen dat het huwelijk wordt opengesteld voor mensen van hetzelfde geslacht, als de regeringen van Aruba en Curaçao die daar tegen zijn, om hun visie op de zaak te geven. Het gaat erom dat er dan pleidooien kunnen worden gehouden en pas volgend jaar komt er uiteindelijk een eindoordeel van de Hoge Raad. Het gaat allemaal om het volgende. Het gemeenschappelijk Hof van Justitie van Aruba, Curaçao, Sint Maarten, Bonaire, Sint Eustatius en Saba heeft op 6 december vorig jaar voor recht verklaard dat bepalingen uit de wetgeving van Aruba en Curaçao geen toepassing vinden voor zover dat door het huwelijk tussen personen van gelijk geslacht zou worden uitgesloten. Met andere woorden, de twee landen moeten het huwelijk openstellen, ook voor mensen van hetzelfde geslacht. Daar zijn de regeringen het niet mee eens en daarom vindt er nu een Hoge Raadbehandeling plaats. Wat kunnen we daarbij verwachten en wat voor gevolgen heeft deze zitting? We spraken erover met Bruce Ponsen van Fundación Orgullo Aruba. Op dit moment is er spanning in de samenleving. Enerzijds religieuze groeperingen die niet willen dat het huwelijk wordt opengesteld. Anderzijds Fundación Orgullo Aruba die daarvoor strijdt. We vroegen Bruce Ponsen wat er morgen gebeurt en ook of een uiteindelijk positief oordeel voor de organisatie gevolgen zou hebben voor de situatie op Aruba. Aanstaande vrijdag hebben we in Den Haag bij de Hoge Raad een mondeling pleidooibehandeling van de zaken. Het is zowel de zaak van Aruba als ook Curaçao. En volgens mij hebben de advocaten dan van beide partijen zeg maar een half uurtje om hun pleidooi voor te lezen, te presenteren. En daarna, als ik me niet vergis, is er een schriftelijke behandeling weer van stukken van beide kanten. Repliek, dupliek, iets dergelijks. Misschien heet het anders bij de Hoge Raad. Ja. En daarna komt er een advies van de advocaat-generaal. En pas 3 of 4 maanden daarna krijgen we echt arrest of eindvonnis van de Hoge Raad. En dat verwachten wij tussen april en juni 2024. Wat kan dat voor gevolgen hebben? Hè? Dus, zou dat dan ook betekenen dat het wat rustiger wordt met de aversie op Aruba, denk je? Nou, dat hopen we. Ik denk dat er altijd van de tegenstanders een andere mening, een ander geluid zal zijn. En dat mogen ze. In de democratie heeft iedereen recht op een eigen mening en meningsuiting. Maar wij, vanaf het begin, toen Fundación Orgullo is opgericht in 2019, wilden wij vechten via de juridische, legale route voor recognition. Ja. En daarmee bedoel ik echt de legale en voor het recht erkend te worden en voor het recht je eigen recht te krijgen en te kunnen verdedigen. Mm-hmm. En ja, voor ons is het echt, als we die overwinning bij cassatie kunnen lukken, of kunnen bereiken, dan verwachten we ook dat het zo is. Want voor Lamperuba is dit echt de laatste kans
Wij zullen, indien het land een overwinning krijgt of gelijk krijgt bij cassatie, zullen wij ook doorgaan tot het Europese Hof van de Rechten van de Mens. Dus voor ons is het nog niet een gedane zaak. En dat zullen we ook doorvechten of doorprocederen. Maar we hopen echt aan een einde hiervoor, want zodra dit binnen je eigen land erkend wordt en je erkenning vindt, en dan begint de volgende fase en dat is de sociale acceptatie creëren. En dat is een lang proces hoor, dat verwachten we niet binnen 10 jaar, ook niet binnen 5. Ik denk dat het generaties ook duren. Maar in ieder geval kan je een aanvang daarbij maken als je gewoon in je eigen land, in je eigen rechtsstaat erkend wordt. Ja. En dat willen we ook bereiken. Nou, ik wens jullie heel veel succes en we hebben nog contact in ieder geval rond die zitting van de 10e en ook in de periode daarna, want dat duurt inderdaad even voordat de uitspraak definitief is. Maar ik maak hier nu een item van en ik wil je heel hartelijk bedanken voor de toelichting. Nee, graag gedaan en bedankt voor jullie aandacht. Stel ik zeer op prijs. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Morgen zijn we er weer. Ik hoop dat u er dan weer bent en dan gaan we verder over nieuws praten. Het allerbeste, tot ziens. Dag.